Goedemiddag en welkom bij de allereerste aflevering van Ark Ark Ark. Ik ben 2 uur geleden teruggekomen uit Vietnam. En in Vietnam heb ik heel veel pho gegeten. Pho in ieder geval. En ik dacht toen ik terugkwam, kom, ik maak het zelf. Het is een soep trouwens die heel gemakkelijk te maken is. Dus in principe hoef je dit filmpje ook niet te kijken. Wat hebben we nodig? Biefstuk, taugé, bosuin, paksoi, groentebouillon, courgette, knoflook, gember en Spaanse peper. En dreft. Maar als je geen dreft in huis hebt, kun je ook wel gewoon koriander gebruiken. Ik ga eerst eventjes de biefstuk in reepjes snijden. Ik heb 100 gram biefstuk gesneden. Ik ga daar eventjes een teentje fijn gesneden knoflook bij doen. En wat gember en een klein beetje Spaanse peper. En een beetje olie. En een beetje ketchup. En dan bak ik het in. Ik doe niet zoveel Spaanse peper erin, omdat ik een kleine bitch ben. Voor alle mensen die nu gaan zitten janken dat er geen biefstuk in de voor hoort. Hou je bek. Intussen heb ik ook een half litertje water gekookt. Je kunt natuurlijk je bouillon ook zelf maken, maar dan moet je allerlei dingen snijden en vet lang laten opstaan, echt 5 uur lang, en dat trek ik echt niet. Ik snij even wat groenten. Een handjevol taugé. Zo, ik heb een bakje met groenten gemaakt, dat tief ik straks in mijn soep. Lekker zeg, lekker. Mijn bouillonnetje kookt en er moet nog 1 ding aan toegevoegd worden. En dat is de courgette. Van de courgette maak ik een soort van neppasta. Waarom? Omdat dat geinig is. Ik heb een julienne schiller. Kijk, een soort van pasta, maar dan veel caloriearmer. Oh, wat goed. Hopla. Ik vind dat het klaar is. Zo, bijna klaar. Maar vergeet nog 1 ding. De koriander. Zo. Wat zei je? Ark, ark, ark. Soep eet je met stokjes in dit geval. Ha! Bedankt voor het kijken. Zoals je kunt zien hoeft het niet altijd moeilijk te zijn. Of bijzonder leuk. Abonneren kan nog steeds. En blijf me vooral volgen. Iets minder op straat. De volgende keer maken we een hele grote, dikke, vieze, vette burger. Met alle dieren van de kinderboerderij. Doei!